Heren, jongens en meisjes, we gaan weer verder met de tweede en laatste ronde. Dus de laatste 8 kandidaten mogen nu nog gaan voorlezen. Nou, en dan gaan we door met degene waar ik voor de pauze was gebleven. En dat is Thijs. Thijs van de Titus Brandsma School in Venlo. En ik weet niet waar Thijs zit, of hij er al ergens is. Ik zie nergens iemand opstaan, maar ja, daar. Jij bent Thijs. Nou, Thijs, kom maar naar voren. Mag je plaatsnemen in de stoel? Oh, dat was, ja. Kijken of die zo. Zo. Nou Thijs, je bent er helemaal klaar voor, denk ik. Ja. Wie heb je allemaal meegenomen? Nou, ik heb mijn juffrouws meegenomen. Oh, waar zitten ze? Daar helemaal achterin? Oh, wat grappig. Ja, en... Mijn opa's en oma's en Ja. mijn vader en moeder en mijn zus. En hebben ze iets voorbereid? Volgens mij jou. Ja? Willen ze het laten horen? Ik weet niet of dat daarachter kan, of ze uit elkaar zitten. Nou Thijs, dan sluit ik me daarbij aan. Thijs, heel veel succes. Zet hem op. Ja. Hallo allemaal, ik ben Thijs Jansen en ik zit in groep 7 van de Titus Brandsma School in Blerik. Ik ga jullie voorlezen uit het boek De Waanzinnige Boom van 26 verdiepingen. Het gaat erover dat Andy, de hoofdpersonen zijn Andy, Terry, Jill en Zoetje. Dat is een vliegende kat. En ze worden achterna gezeten in het labyrint des doods door kapitein Houthoofd. En nu ga ik beginnen. Het labyrint des doods. We rennen het labyrint binnen. Kapitein Houthoofd rent achter ons aan. Precies zoals ik had gehoopt. We gaan linksaf, we gaan rechtsaf, we gaan weer linksaf. Tot we niet meer verder kunnen. We staan alle 3 vooroverboog tijgen. Ik denk dat we hem kwijt zijn, zeg ik. Ja, maar de weg zijn we ook kwijt, zegt Jill. Nee hoor, zeg ik. We hoeven alleen maar hetzelfde te doen als wat we net deden, maar dan achterstevoren. Maar ik ben nog heel slecht in achterstevoren lopen, zegt Terry. Nee, dat bedoel ik niet, zeg ik. We moeten gewoon dezelfde weg teruglopen. Volg mij maar. We gaan rechtsaf, dan linksaf, dan rechtsaf. En nu zou de vogelweg naar rechts de ingang moeten zien, tenzij ik me vergis. We zien de ingang niet. De weg loopt weer dood. En ik bedoel echt dood. Er ligt ineengezakt tegen de wand een skelet. Met de pet van een postbode erop. Is dat niet de pet van Bill de postbode? Zegt Jill. Oh, dus daarom hebben we al een tijdje geen post meer gehad, zegt Terry. Zo zielig, zegt Jill. Ja, zegt Terry, want ik vond het altijd echt heel leuk om post te krijgen. Nee, ik bedoel Bill. Ik vond hem altijd zo aardig. Ik ook, zeg ik. Maar het is niet onze schuld. De waarschuwingsborden zijn echt goed te zien. En dit doet niet voor niets het labyrint des doods. Maar wij zijn ook naar binnen gegaan, zegt Jill. Ja, maar dat was een noodgeval. Oh, help, zegt Terry. Straks eindigen we ook als skeletten. Net als postbode Bill. Niet per se, zegt Jill en ze kijkt naar de hemel. Luister eens. Waarnaar, zegt Terry. Dat zachte fladderende geluid, zegt Jill. Dat is het geluid van Zoetje en haar vrienden, tenzij ik me vergis. Ja, Zoetje komt ons redden, zegt Jill. We hoeven haar alleen maar te volgen. En ja hoor, Jill heeft gelijk. Voor we het weten vinden we de weg uit het labyrint. Terug naar de veiligheid van de boomhut. Dankjewel, Zoetje, zegt Terry. Je bent nog een betere gids dan Supervinger. Dat komt omdat Zoetje echt bestaat, zegt Jill. Supervinger was toch een figuurtje dat Jane en die verzonnen hadden voor jullie vorige boek, toch? Oh ja, zegt Terry. Nu we het toch over boeken hebben, zeg ik, laten we dit boek maar eens gaan afmaken. Ik denk niet dat we nog zo veel last zullen hebben van kapitein Houthoofd. Die komt nooit meer levend het labyrint meer uit. Daar zou ik maar niet zo zeker van zijn, zegt Terry en hij wijst naar iets achter mijn rug. Ik draai me om en ik zie kapitein Houthoofd uit het labyrint komen. Mijn mond valt open. Hoe heeft u de uitweg kunnen vinden? Zeg ik als we terugdeinzen op het dek. Het is het moeilijkste labyrint ter wereld. Het labyrint is doods.
Ik heb een paar gelukkige keuzes gemaakt, denk ik, zegt kapitein Houthoofd. Hij komt naar ons toe. Zijn sabel hakt de lucht alvast aan mootjes. Gelukkig voor mij dan, niet zo gelukkig voor jullie. Dit keer heeft hij daar echt gelijk in. Dit keer kunnen we niet meer ontsnappen. We staan op het randje van het dek. Onder ons is het haaienaquarium. Jullie hebben alles kapot gemaakt, zegt kapitein Houthoofd. Mijn houten hoofd, 2 van mijn schepen. En nu hebben jullie ook mijn bemanning vernield. Maar ik neem vraag, bereid je maar voor de dood. Kapitein Houthoofd steekt zijn arm omhoog. Zijn sabel flitst in de zon. We moeten springen! Nou, ik zat op het puntje van mijn stoel. Ik wilde eigenlijk weten hoe het verder ging. Dus je hebt een hele goede cliffhanger aan het einde van jouw verhaal. Nou, echt super gedaan. Ik ga ook even naar de jury kijken, wat zij ervan vonden. Nou, een compliment, want je hebt een stuk voorgelezen wat best lastig is, omdat er heel veel stemmen in zitten. Ja. Hè? Er zitten heel veel gesprekken in, dialogen. En die moet je allemaal laten klinken. En dat heb je ontzettend goed gedaan. Hè? De stemmen van de kinderen, de stemmen van de kapitein. Waardoor we lekker meegenomen werden in het verhaal. Compliment. Absoluut. Ja, één groot applaus voor Thijs. En dan mag jij daar ook een verrassing ophalen aan je oorkonde. En dan gaan wij door met Emma uit Landgraaf van basisschool Opgenhei. En kijk, daar komt Emma aangelopen. Mag je plaatsnemen in de stoel? Oh, je hebt een heel spannend boek bij je. Kijken, ietsje hoger. Zit die zo goed bij je? Ja. Nou Emma, je hebt denk ik ook wel mensen meegenomen die jou gaan toejuichen. Klopt dat? Ja. Wie heb je meegenomen? Mijn opa en oma, mijn vader, mijn moeder, mijn zus en mijn meester en mijn juf. Oké, en hebben ze iets voorbereid? Nee. Niet? Nou, geen spandoek bij zich. Ook geen gel? Nee. Willen ze misschien iets roepen dat ze succes wensen? Kijk, dan heb je tenminste iets. Dat vind ik wel helemaal top. Nou, daar moet het toch mee lukken, denk ik, hè? Ja. Ja, nou, dan wil ik je vanaf deze plek ook heel veel succes wensen. Zet hem op. Nou, mijn naam is dus Emma Kuipers. Ik zit in groep 7 van basisschool Opgenhei in Landgraaf. En ik ga voor jullie een stukje voorlezen uit het boek Ravelijn. Het boek is geschreven door Paul van Loon en gebaseerd op de Efteling Parkshow Ravelijn. Zelf ben ik bij die parkshow geweest en ik was erg onder de indruk. Dus toen was ik heel benieuwd naar het boek. Het boek gaat over 5 broers en zussen, genaamd Thomas, Maurits, Lisa, Emma en Joost, die samen met hun ouders verhuizen naar een heel saai dorp. Maar als ze op een nacht een geheime poort ontdekken, blijkt alles toch niet zo saai te zijn. Wat er gebeurt hoor je nu. Nachtmerrie. Thomas vloekte voort door de mist. Angstzweet liep over zijn rug. Waar waren de anderen? Was zij opeens alleen? Konden ze nog wat terug? En waar was Joost? Maurits! Geen antwoord. Nog steeds tastte hij rond in het duister. Lisa, Emma, waar waren ze toch? In plaats van hun stemmen hoorde hij klapwiekende vleugels. Er streek iets langs zijn oor. Een veer? De angst kneep zijn keel dicht. Er klonk gekras van vogels, dat langzaam overging in een ander geluid. Een vreemd soort gegil, gehinnik. Thomas stond stokstijf. De wereld om hem heen veranderde, en zelf was hij ook aan het veranderen. Hij voelde dat er iets ongelooflijks gebeurde. Het was alsof zijn botten groeiden, alsof zijn ruggengraat uitrekte, alsof zijn hoofd en lichaam uitzetten. Hij voelde dat hij opgetild werd. Wat gebeurt er met mij, dacht hij. Toen was er een explosie van groen en geel licht. Thomas knipperde met zijn ogen. De mist verdampte en hij zag het einde van een tunnel, een opening. Hij werd er doorheen gedragen. Opnieuw hoorde hij gehinnik. Hij zat op de rug van een dier, een dampend paardenlijf. Spieren trilden tussen zijn benen, helder licht scheen op hem. Daglicht? Het was dus geen nacht aan deze kant van de poort. In het licht zag hij 3 andere gedaantes. Ook zij zaten op paarden. Hun kleren waren kleurige leren omhulsels.
Groen, paars en blauw. Op hun hoofden stonden helmen met verschillende vormen, snavelachtig, roofdierachtig. De paarden steigerden en de ruiters klamden zich vast aan de manen. Wie zijn jullie? Riep Thomas. Thomas, zei de voorste ruiter. Zijn stem klonk als die van Maurits, maar dan zwaarder, volwassen. Thomas, riepen de andere 2 ruiters in koor. Hè, waren zij het echt? Zijn broer en zusjes? Wat was dit voor waanzin? Dit kan niet, riep Thomas. Jullie kunnen Maurits en Emma en Lisa toch niet zijn? Jullie zijn te groot. Wel waar, Thomas, wij zijn Emma en Lisa. En dat is Maurits. En jij bent trouwens ook veranderd door Oliebol. Thomas keek op. Oliebol? Alleen Emma en Lisa noemden hem zo. Dus dit is precies wat Joost vertelde, dacht hij. Dus het was geen verzinsel van hem. We zijn gegroeid, raven zijn paarden geworden en... Hij schudde zijn hoofd. Wat is er met ons gebeurd? Daarnet waren wij nog gewoon kinderen, toch? Maurits knikte. Ik weet het ook niet, Thomas. Dit is een natuurkundig fenomeen dat niet te verklaren is. Daarnet waren deze paarden toch nog raven? Er heeft een ongelooflijke transformatie plaatsgevonden. Hoe kan dat? Thomas keek omhoog, waar zonnestralen tussen de bladeren van de boomkronen doorkropen. Ik weet het niet. Hij keek peinzend naar zijn handen, die in donkerrode leren handschoenen zaten. Hij droeg een rood wambuis, zoals ridders vroeger droegen, en een rode broek met rode hoge leren laarzen. Om zijn schouders hing een karmozijnrode mantel. Maurits had soortgelijke kleding in een donkergroene kleur. Emma was guld in paars en Lisa's kleur was blauw. Wauw, zei Thomas tenslotte, jullie zien er wel ontzettend cool uit. Voorzichtig streelde hij de hals van het paard. Gek genoeg kreeg hij van binnen een steeds beter gevoel over deze hele toestand. Ik weet niet wat er gebeurd is, maar het is geweldig. Dit is het beste wat ons is overkomen sinds we verhuisd zijn. Wie had er gedacht dat er achter zo'n suf midden in het dorp zo'n coole wereld verstopt zou zitten? Misschien is het een droom of anders. Een nachtmerrie, galmde een zware stem. En als je wil weten hoe dit boek verder gaat, lees het dan zelf in het boek Gravelijn. Nou, dat doe je ons wat aan met een cliffhanger eindigen. Dus dat heb je wel heel slim gedaan. Nu willen we allemaal weten hoe het verder gaat. Nou, echt fantastisch gedaan. Je hebt het heel spannend voorgelezen. Ik ging aan je lippen. Het was heel stil in de zaal. Ja, en nu natuurlijk heel benieuwd naar de reactie van de jury. Ja, je begon inderdaad heel sterk, heel sluw, spannend, waardoor ik gelijk dacht, oké, ik wil weten wat je gaat vertellen. Want je had ook een hele fijne stem en langzaam ging het tempo wat omhoog en kwamen er wat meer stemmetjes, dus je bouwde het echt rustig op. Dus dat vond ik heel fijn, want het past ook heel goed bij wat je aan het voorlezen was. Nou, die mag je in je zak steken. Ja, mag een applaus. En mag jij een boekje pakken en je oorkonde. En dan gaan wij door met Geria uit Kerkrade van basisschool De Veldhof. En Geria zit mooi hier vooraan. Nou, mag jij plaatsnemen in een mooie stoel. Met een heel mooi boek. En een hele mooie jurk heb je aan. Het past ook een beetje bij het boek. Want laat maar eens even het boek zien. Want het ziet er prachtig uit. En ook heel veel natuur erop te zien. Mm-hmm. Heb je het bewust gedaan dat je die jurk aantrok? Nee. Nee, het matcht. Dus je hebt het toch heel goed gedaan. Dank je. Wie heb je meegenomen? Ik zie er ook al meteen iets. Ja, ik heb mijn moeder meegenomen, mijn tante, mijn vriendin Jente, de leuk. moeder van Jente, mijn broertje, mijn vader, een meester en 2 juffrouwen. Zomaar een meester of is het ook een meester van jouw school? Ja, een meester van gelukkig. mijn school. Nou, ik zie daar ook foto's volgens mij van jou. Nou, echt prachtig. Ja, wat leuk om te zien. En zet hem op, staat erop. Zet hem op, Geria. Nou, ja, dat moet toch wel lukken, denk ik. Hè? Dan zal ik het ook nog 1 keer zeggen. Zet hem op, Geria. Heel veel succes. Dank je wel. Hallo, ik ben Geria Barot. Ik zit op basisschool De Veldhof in Kerkrade. Ik ga u vandaag voorlezen uit Wie achter deze deur verdwaalt. De schrijvers van het boek zijn Reinhard Kromhout en Tonke Dracht. En de illustrator van het boek is Linde Vaas.
Het boek gaat over een verlegen jongetje Lorenzo dat op bezoek mag gaan bij een beroemde schrijfster. In haar huis ontdekt hij een deur die altijd op slot zit. Volgens de schrijfster wachten achter die deur onbekende landen die je alleen kunt betreden met een visum dat goedgekeurd moet worden door de ambassadeur. Lorenzo en zijn klasgenootjes twijfelen. Wie is die geheimzinnige ambassadeur? Wat wacht er achter die deur? Er is maar één manier om daarachter te komen. Nu werd ook Lorenzo een beetje zenuwachtig. Het einde van de gang leek een zwart gat te zijn. Treed binnen, zei Lavinia plechtig. Geen kind bewoog zich. Zal ik eerst gaan? bood de meester aan. Dat vond Lorenzo een heel goed idee en de anderen ook. De meester ging de deur door. De kinderen volgden. Niemand zei iets. Stilletjes liepen ze dicht achter meester Tom aan. Alleen hun voetstappen waren te horen. Verder was er geen enkel geluid. Aan het eind van de gang was een trap naar beneden. Even bleven ze allemaal staan. Lorenzo hoorde hoe de deur achter hen werd gesloten. Hij keek om, maar hij zag niemand. Kom, zei de meester. Ze gingen de trap af, moesten een bocht om en kwamen in een kelder waar boekenkasten stonden en een oud bureau. Er lagen stapels papier waartussen spinnen hun webben hadden geweven. Het rookje naar stof. Door een klein raampje viel wat daglicht naar binnen. Zie je wel, ik heb het toch gezegd, fluisterde Roberto. Een kelder met spinnenwebben en ratten. Maar ook hij klonk nu minder stoer dan gewoonlijk. Wanneer heb je dat dan gezegd? vroeg Igor, toen jij het niet kon horen. Ik ben bang voor ratten, zei Christian. Ze bijten. Hij greep de hand van meester Tom. Maar er waren geen ratten. Wel was er aan de andere kant van de kelder, tussen twee lege beschadigde poppenhuizen in, een trap die omhoog ging. Daarboven was het iets lichter dan hier beneden. Ik denk dat we die kant op moeten, zei de meester. Denken jullie ook niet? Hij kreeg geen antwoord. Ze volgden hem, nog steeds allemaal dicht bij elkaar. Gingen aarzelend die tweede trap op, moesten nogmaals een bocht om en kwamen opnieuw in een lange gang. Aan de muren hingen lantaarns met brandende kaarsen en aan het eind van de gang was weer een deur, een zwarte. Ook op deze deur stonden de letters KDK. De toegangspoort, dacht Lorenzo. Dit is de echte toegangspoort. Hij voelde kriebels in zijn buik. Zijn jullie er klaar voor? Daar gaan we dan. Meester Tom drukte de deurkruk omlaag, rommelde eraan en drukte hem nog een keer omlaag. Maar er gebeurde niets. Ook deze deur zat op slot. Hulpeloos keek de meester om zich heen. Het gaat niet. Heeft iemand een idee wat we nu moeten doen? Ik ga liever terug, zei Bart. Ik vind het hier niet leuk. Gaan we weer naar school, meester? vroeg Iduna. Lorenzo vond dat een goed voorstel. Deze geheimzinnige gangen waren iets heel anders dan het huis van de schrijfster. Ik snap er helemaal niks meer van, zei Frans. Maar plotseling was Lavinia daar weer. Ineens stond ze achteraan. Mary slaakte een gilletje van schrik. Waar komt zij ineens vandaan? vroeg Lorenzo zich af. Ze was toch niet meegegaan? Of was ze achter hen aangeslopen? Waarom deed Lavinia vandaag zo raar? Schrik niet, hier ben ik weer, zei ze fluisterend. Ik had vergeten deze aan jullie mee te geven. Ze liet een goudkleurige sleutel zien en gaf hem aan de meester. Eindelijk, zei meester Tom, eindelijk! Hij stak de sleutel in het slot, had er even wat moeite mee en draaide hem toen knarsend om. De sleutel paste. De kinderen weken achteruit. Krakend en piepend ging de deur open. Een dikke spin rende weg. En achter die deur was... Einde. Ja, hier was ik al bang voor.
Ik was natuurlijk ontzettend benieuwd wat er achter die deur zat. Ja. De hele tijd zat ik te wachten. Ja, en dan krijg je die cliffhanger. Nee, heel goed voorgelezen. Dankjewel. Ik hing echt aan je lippen bij het hele grote mysterie van die deur. Ja. Ik ga even naar de jury, naar Jacques. Ja. Nou, wat ik wel bijzonder vind dat je dit boek hebt gekozen. Want Tonke Dracht is een schrijfster die eigenlijk al een hele tijd gestopt was met schrijven. Die heeft een aantal hele mooie boeken geschreven, maar dat is al een hele tijd geleden. En nu heeft ze samen met Rindert Kromhout, die goed met haar bevriend is, heeft ze toch nog een boek geschreven. En een heel bijzonder boek, vind ik. En ik vind ook dat je het heel mooi hebt voorgelezen. Dankjewel. Ja. En ook soms de manier waarop je sommige dingen zei. Bijvoorbeeld, ik vind het niet leuk. De manier waarop je dat zei, dat gaf heel goed weer de sfeer van het verhaal. En de spanning van het verhaal. Dank. Dus compliment. Dankjewel. Nou, dan mag jij ook een boek ophalen. Dankjewel, Victoria. En dan gaan wij door met Siem uit Heerlen van basisschool Tarcisius. Ah, daar gaat al iets de lucht in. En terwijl Siem naar het podium loopt, naar de stoel. Ik weet trouwens niet, mag jij plaatsnemen in de stoel? Ik weet trouwens niet of jij het wist, maar ik heb er ook een beetje voor gezorgd dat jij vandaag hier naartoe kon komen. Wist je dat? Nee. Nee, je denkt nu van, hè, wat zegt hij nou? Ik zat in de jury toen jij had voorgelezen voor de gemeente in Heerlen. Want dat was jouw eerste ronde, jouw tweede ronde, denk ik. Ja, daar zat ik in de jury. Dus ik ben heel blij dat ik vandaag niet in de jury zit, want anders was ik al bevooroordeeld. Maar ik heb dus al iets van jou kunnen zien, want je had een filmpje toen ingestuurd, want Ja. dat was toen nog in corona. Dus dat heb je al heel goed gedaan, want je hebt best een lastig boek uitgekozen om voor te lezen. Maar je durft het wel aan, want jij bent ook echt fan van Het leven van een loser. Ja, Alle boeken gelezen. ja, eigenlijk wel alle. Alle. En wie heb je vandaag meegenomen? Want ik zie er al heel veel de lucht in. Ik heb mijn meester en mijn juffrouw meegenomen. Ja, 2 vrienden van mij. Ja. Mijn opa en mijn oma en mijn vader en mijn moeder en mijn zusje. wat leuk. En daar, wat staat daar? Vet cool. Vet coole Sim. Ah, ik was er bijna Leslie aan het doen, maar vet coole Sim en Forza Sim. Ja. Wat goed. Nou, dat zijn toch wel echt hele gave spandoeken. Kan ik alleen maar aan toevoegen. Heel veel succes. Zet hem op. En ik ben ook nu weer heel benieuwd. Ja. Hallo, ik ben Siem Brandt en ik zit in groep 8a van basisschool Tarcisius uit Heerlen. Ik lees voor uit Het leven van een loser, vet cool. De schrijver is Jeff Kinney en ik heb dit boek uitgekozen omdat ik de boekenreeks van Het leven van een loser heel leuk vind. Mijn stukje gaat erover dat Bram met zijn beste vriend Theo wordt achterna gezeten door kinderen uit de Kolkstraat. Ze kunnen alleen maar het bos in, maar ze weten nog niet wat daar op hun te wachten staat. Wat gaat er allemaal gebeuren? Dat vertel ik jullie nu. En trouwens, als ik tijdens het voorlezen even moet hoesten of niezen, dat komt omdat ik heel erg verkouden ben. Die Kolkstraatkids hadden was ook over de geitenman gehoord, want ze kwamen niet achter ons aan toen wij het bos in gingen. Ik wilde daar niet langer blijven dan nodig was, dus we zouden alleen in het bos wachten tot de Kolkstraatkids weggingen. Maar die lui wisten natuurlijk dat we te laf waren om daar lang te blijven. En we konden zien dat ze op de weg aan de rand van het bos om ons stonden te wachten. Dus we hadden geen andere keus, we moesten dieper het bos in en dat deden we. Het was vreemd, zo stil als het daar was. Na een poosje beseften we dat we de auto's op de weg niet meer konden horen. En toen wist ik dat we te diep het bos in waren gegaan. We volgden onze voetstappen terug naar de weg, maar de zon ging onder en het werd moeilijk om een spoor te volgen. We verhoogden ons tempo, want we wilden niet in het donker verdwalen, maar we verstijfden toen we andere voetsporen tegenkwamen. Eerst dachten we dat ze van de geitenman waren, maar toen zagen we dat het 2 paar voetsporen waren, namelijk die van ons. Dat betekende dat we de 10 minuten daarvoor in een grote cirkel hadden gelopen. Dus we draaiden om en liepen de andere kant op, maar toen stuitten we op een beekje en wist ik dat we verdwaald waren. Theo raakte in paniek, maar ik niet. Ik wist, als je verdwaalt in de wildernis, is alles oké.
zolang je maar water hebt. Ik heb een film gezien waarin ontdekkingsreizigers vast kwamen te zitten in de bergen, maar ze vonden een bron en die hield ze in leven. Maar toen herinnerde ik me dat ze uit pure wanhoop wel hun ezels hadden moeten opeten. Ik hoopte dat wij dat punt niet zouden bereiken. Ik dacht dat de Beagles weer ergens naartoe zou leiden en dat we dan in ieder geval niet meer zouden verdwalen. Maar toen kwamen we bij een beverdam en flipte Theo. Theo zei dat bevers gevaarlijk waren en dat hij een tv-programma had gezien waarin een bever een mens aanviel. Maar Theo is een idioot. Dat programma was een tekenfilm en ik was erbij toen hij ernaar keek. Toch kon ik Theo niet overhalen om in de buurt van de beek te blijven, dus we moesten weer omdraaien. En het was inmiddels echt donker. Na een paar minuten lopen werd mijn blik door iets lichts getrokken. Ik dacht dat het misschien de koplamp van de auto was en we renden er naartoe. Het licht kwam wel van de auto, maar het was een verroeste hoop schroten midden in het bos. En ik had de weerkaatsing van het maanlicht in de bumper gezien. Toen mijn ogen aan het licht gewend waren, kreeg ik door dat er een hoop verlaten auto's om ons heen stonden. Er lag iets glimmers op een boomstronk en ik pakte het op. Het was koud en van metaal. En toen ik het voor mijn gezicht hield, om het beter te kunnen zien, wist ik precies wat het was. Het was de gesp van een riem en het was van Michael Mingo. Dat betekende dat ik en Theo midden in het Mingo-kamp stonden. In een stadje hebben we ons altijd afgevraagd waar de Mingo's wonen. En nu waren ik en Theo op een hoofdkwartier gestuurd. Ik dacht dat we geluk hadden omdat er niemand was. Maar toen ik me omdraaide om weg te gaan, greep iets mijn hand. Eigenlijk pakte iets meer hapje. Ik wist zeker dat het Michael Mingo was, die me ging vermoorden omdat ik zijn gesp had aangeraakt. Gelukkig had ik het fout. De pop was blijven haken aan de handgreep van een autoportier, dus ik probeerde hem los te trekken. Op dat moment hoorden we geluiden uit de auto komen. Ik snapte dat ik moest kiezen tussen mezelf redden of een pop redden, en dat was niet echt moeilijk. Ik en Theo stormden er vandoor, maar toen we flink uit bij het Mingo-kamp vandaan waren, hoorden we een bloedstollend geluid. Auw! Ik wist niet of het de geitenman was of een van de Mingo's. Ik wist alleen dat we er geweest waren als we stopten met rennen. Ik hoorde geschreeuw achter ons en het kwam dichterbij. Maar net toen het leek alsof de stemmen ons in zouden halen, renden we tussen de laatste bomen door de weg op. Gelukkig lette pap goed op, anders waren ik en Theo aangereden wild geweest. Maar dan was het snel voorbij geweest, want als de Mingo's ons te pakken hadden gekregen, hadden ze er vast de tijd voor genomen. Nou, je had mij helemaal meegenomen in jouw verhaal. Het was weer net zo spannend als de vorige keer. Ik wist natuurlijk al een beetje waar je over ging voorlezen. Dus ik ben heel benieuwd hoe de jury het deze keer heeft ervaren. Ja, ik ben het helemaal met je eens. Het was een spannend stukje. En je kwam er steeds meer in. En dat begon eigenlijk al in het begin toen je zei, het was vreemd. Dat je denkt, oh help, wat gaat er in dat bos gebeuren? En dat deed je heel mooi. En elke keer kwamen er zinnetjes die je met zo'n toon deed, dat je elke keer dacht, oh, het wordt nog spannender. Oh, het wordt nog spannender. Het wordt nog spannender. En dat deed je heel mooi. En dat ondanks je verkoudheid vanavond. Ja, absoluut. Petje dat af. heb je goed gedaan. Mag jij ook een boek pakken aan je oorkonde. Dankjewel. En dan gaan wij door met Cies uit Torren van basisschool De Koningsspil. En daarachter gaat er meteen een spandoek, een heel groot spandoek de lucht in. Wat gaaf. En zo te zien gaat het ook over het boek wat Cies gaat voorlezen. Leuk. Nou, mag je plaatsnemen in de stoel? Gaaf hoor. Even wat lager. Moet je even wat naar voren zitten, dan kan ik even kijken of die goed zit. Ik weet niet hoe je dadelijk wilt zitten. Vind je dit goed? Ja, helemaal goed. Een goede test. Nou, daarachter is al wat te zien. Wie heb je meegenomen? Ik heb mijn klasgenoten meegenomen, mijn vader en mijn moeder en mijn juffrouw. Wat gaaf. En Nou, mijn zusje. en ze willen zich ook laten horen, denk ik. Kleine Jan Terlouw, wij geloven in jou. Mooi toch? Dat belooft heel wat, want het is een
prachtig boek wat je gaat voorlezen. Dus ik laat je niet langer in spanning wachten. Zet hem op. Heel veel succes. Hallo allemaal, mijn naam is Sies Willems. Ik zit op basisschool de Koningsspil in Torren en ik ga jullie meenemen in het boek Oorlogswinter. Het is geschreven door Jan Terlouw en het boek gaat over een jongen genaamd Michiel die in het einde van de Tweede Wereldoorlog voor allemaal moeilijke keuzes komt te staan. Hij krijgt ook een Engelse ondergedoken piloot onder zijn hoede genaamd Jack. Jack wil graag in de laatste weken van de oorlog nog meevechten. Dus maken ze een ontsnappingsplan met behulp van oom Ben. Oom Ben is zijn grote vertrouwenspersoon. Maar op het laatste moment komt hij erachter dat oom Ben een verrader is. Ze nemen hem gevangen en... Ben van Heerde rook zijn kans om te ontsnappen. Dat kleine stukje van het sparrenveld tot aan de rand van het bos. Dan zou hij alleen zijn met Michiel. Dan moest het kunnen. Jack kroop mee tot aan het bospad. Daar overhandigde hij Michiel het pistool. Als hij er vandoor gaat, niet aarzelen te schieten, zei hij. Michiel knikte zo rustig mogelijk. Zou hij dat inderdaad durven? Schieten op de man die hij zo lang aardig had gevonden? Hij liet Ben van Heerde een paar meter voor zich uitlopen en hield het pistool onder zijn jakker. Amper waren ze uit het gezicht van Jack verdwenen of Van Heerde keerde zich om. Moeten we nu zo door het bos, wij die dikwijls samen een wandeling hebben gemaakt? Vroeg hij verwijtend. Doorlopen, gromde Michiel. Maar Ben van Heerde liep niet door. Hij ging zitten op een omgevallen boom. Michiel haalde het pistool tevoorschijn en richtte het op het hoofd van de man. Ik schiet, zei hij, maar erg zeker klonk zijn stem niet. Dat geloof ik niet, zei Van Heerde. Jij kunt niet op mij schieten. Daarvoor zijn we te lang goede vrienden geweest. Kom nu eens even naast me zitten en laten we eens praten. Sta op en loop door, zeg ik je. Michiels stem sloeg vervaarlijk over. Luister eens, Michiel. Probeer me te begrijpen. Ik geloof dat het nationaal-socialistische systeem van de Duitsers het beste is voor de wereld en voor ons land. Dat kan toch? Je hoeft het niet met me eens te zijn, maar iemand kan die mening toch eerlijk zijn toegedaan. Zo is dat nu eenmaal met mij. Wel nu, is het dan niet mijn plicht alles te doen wat ik kan om de Duitsers te helpen hun systeem over de wereld te verspreiden? Ben ik dat niet verplicht naar eer en geweten? Nee, zei Michiel, niemand kan naar eer en geweten verplicht zijn zijn land en volk te verraden, Willem Stom te laten doodschieten en de tenen van Dirk Knopper in elkaar te laten slaan. Een gevoel van triomf schoot door Van Heerdes hoofd. Hij had de jongen aan het praten gekregen, aan het discussiëren. Nu zou hij zeker niet meer durven schieten. Hij was weer menselijk geworden in de ogen van Michiel. In alle oorlogen gebeuren vreselijke dingen, zei hij overredend. Dat wil ik ook niet, maar ze gebeuren. Dacht je dat de Russen en de Amerikanen zulke lievertjes waren? Zij vechten voor een rechtvaardige zaak, maar ik wil nu niet met u praten. Sta op en loop door! Wat denk je dat de lui van de ondergrondse met me zullen doen? Precies hetzelfde als wat met Dirk is gebeurd. Ze zullen me net zo lang martelen, totdat ze denken dat ik alles heb verteld wat voor hun de moeite van het weten waard is, en daarna schieten ze me dood. U hebt niet beter verdiend, zei Michiel, maar hij aarzelde al. Zou meneer Postma tot zoiets in staat zijn? Hij kon het zich niet voorstellen. Anderzijds, had hij zich kunnen voorstellen dat oom Ben een verrader was? Ik loop nu dit zijpaadje in, zei Ben van Heerde rustig. En jij schiet niet. Je zegt maar dat ik ontsnapt ben, omdat er een Duitse patrouille door het bos kwam, of iets dergelijks. Ik beloof dat je me nooit weer zult zien. Hij was opgestaan en liep langzaam achteruit het paadje in, terwijl hij zijn ogen in die van Michiel bleef boren. Michiel stond daar met het pistool in zijn handen en bewoog niet. Kon hij op dat vertrouwde gezicht schieten? Wauw, Sies, je had het met heel veel gevoel voorgelezen. Het was heel goed gedaan, vind ik. Ik ga ook meteen even naar de jury. Ja. Jacques, wat vond jij ervan? Ja, Sies. Nou, je hebt een boek uitgekozen wat ook een van mijn favoriete boeken is. Ik ben een grote fan van Jan Terlouw.
En wat ik knap vind, je hebt best een lastig fragment genomen, want dat moment dat Michiel moet kiezen of hij nou wel of niet zal schieten op iemand die hij heel lang voor 100% heeft vertrouwd. En ik vind dat je dat ontzettend mooi hebt weergegeven. Dat hij echt met dat probleem zat, van wat ga ik nu doen? Ja. Compliment, heel goed gedaan. Dankjewel. Nou, mag jij ook een boek en die oorkonde afhalen? Dankjewel. En dan gaan we door met de laatste kandidaat van groep 7-8, waarna we nog 2 PABO-studenten hebben. En de laatste van groep 7-8 is Evie uit Ittervoort van basisschool De Schakel. Nou, kom maar in de stoel plaatsnemen. Hoi Evie. Ja, mag hoor. Jullie mogen je laten horen. Zo. Zit hij goed zo? Ja. Zo. Nou, daar is het boek weer. Ik ben heel benieuwd hoe jij het dadelijk gaat voorlezen. Wie heb jij meegenomen? Ik heb mijn beste vriendin meegenomen. Ja. Ik heb ook nog klasgenootjes meegenomen. Ik heb mijn meester meegenomen. Mijn opa en oma, mijn vader en moeder. En de moeder van mijn beste vriendin. Een hele groep zo te zien. En mijn zusje. En ik kan het bijna niet lezen vanaf hier, maar wat hebben ze erop staan? Weet je het zelf? Nou, wat mooi. En stel dat jij vandaag gaat winnen, ga je dan ook vieren? Ja, Of is het dan misschien al te laat? Ga je vanavond nog lekker een feestje vieren? Ik denk niet in de auto een heel feestje, maar ik denk dat we wel... Ja, lekker uitbundig in de auto terug naar huis. Kan ik me voorstellen. Nou ja, ik wil jou heel veel succes wensen. Het is in de jury straks. Dus doe je best, zet hem op. En nogmaals succes. Ja. Ik ben Evie Schouten. Ik ben 11 jaar oud en zit in groep 7 op basisschool De Schakel in Ittervoort. Dit boek heet De 8e groepers huilen niet. Het is geschreven door Jacques Vriends. Het gaat over een meisje. Haar naam is Akkie. Ze is heel sportief en doet aan voetbal. Maar dan moet ze naar het ziekenhuis. Ze is ziek. Heel erg ziek. Ze liepen door de grote hal in de richting van de lift. Maar halverwege bleef Akkie ineens staan. Onkel Dinges? Vroeg ze. Wat is dat eigenlijk? Kom nou maar, zei haar vader. Ze wachten op ons. Haar moeder pakte haar hand. Mam, wat is onkel Dinges? Vroeg Akkie weer. Nu pas zag ze dat er tranen in haar moeders ogen stonden. Haar vader zag het ook. Rustig nou maar, Loes. De soep wordt niet zo heet gegeten als hij opgediend wordt. Wat? Akkie snapte er niks van. Eerst hadden ze het over die onkel Dinges en daarna begonnen ze over soep. Laten we maar gauw naar boven gaan, zei haar vader, naar de afdeling oncologie. Akkie liep met haar ouders mee en herhaalde langzaam oncologie. Bij de lift moesten ze even wachten. En opnieuw vroeg Akkie, Mam, maar wat is oncologie dan? Haar ouders keken elkaar aan. Hans, we moeten iets zeggen, zei haar moeder. Loes, houd toch op, snauwde haar vader ineens. We weten nog helemaal niks, dus geen enkele reden voor paniek. De liftdeuren gingen open, maar Akkie liep de hal weer in en plofte met een kwaad gezicht neer op een bank die een klein stukje verderop stond. Ik ga niet mee naar die stomme oncologie, voordat jullie mij vertellen wat het is. Zie je nou wat je doet, Loes? Riep haar vader. Je maakt er alleen maar bang. Akkie's moeder kwam naast Akkie zitten. Sorry, zei ze zacht en ze draaide haar gezicht weg, zodat Akkie niet kon zien dat ze huilde. Kom, zei pap, we gaan naar boven. Nee. Toen nou, Akkie, we weten nog helemaal niks zeker. Nee, je moet het eerst zeggen.
Ja, maar meisje, luister nou eens. Nee. Er stapte een verpleegster uit de lift. Akkie sprong op, liep naar haar toe en vroeg: mevrouw, wat doen ze op de afdeling oncologie? Waarom wil je dat weten? Ik moet een spreekbeurt houden over het ziekenhuis. Oncologie is de afdeling voor kankerpatiënten. Je kunt bij de receptie een leuk boekje krijgen over het ziekenhuis. De verpleegster liep verder. Akkie keek erna en mompelde: kanker. Maar dat was toch iets voor grote mensen? De man van juf Ina was doodgegaan aan kanker. Doodgaan. Je kon er dus aan doodgaan. Akkie staarde naar het bordje boven de lift en las voor zichzelf de tekst. Interne geneeskunde, oogheelkunde, oncologie, urologie. Toen zei ze luid en duidelijk: voor kanker moeten we naar de 3e verdieping. Nu pas had ze in de gaten dat haar vader al een hele tijd naast haar stond en zijn arm over haar schouders had gelegd. We zijn allemaal een beetje in de war, zei hij. Mam en ik wisten niet goed wat we tegen je moesten zeggen. Er is iets met je bloed en het zou ernstig kunnen zijn. Maar we weten nog niks zeker. Het zou net zo goed loos alarm kunnen zijn. Als we nu naar boven gaan, horen we tenminste wat er echt aan de hand is. Misschien valt het wel mee. Het liefst zou Akkie nu wegrennen. Weg uit dit stomme ziekenhuis. Weg van haar moeder, die zat te snotteren op de bank. Weg van haar vader, die haar de lift in probeerde te kletsen. Net als vroeger, toen ze een kleuter was en het water niet in durfde. Kom nou maar, Akkie, je hoeft niet bang te zijn. Het is echt niet diep. En het was hem gelukt ook nog. Dat moest ze toegeven. Nu kon ze zwemmen als de beste. Haar vader zag dat ze naar de grote draaider keek. Wij zijn ook bang, Akkie, zei hij zacht. Akkie moet grote onderzoeken doen, maar ook pijnlijke. Maar Akkie houdt zich sterk en zegt: actiegroepers huilen niet. Of toch wel? Nou Evie, heel mooi gedaan. Ik vond het weer net zo aangrijpend en ook aan de zaal te horen. Ze waren muisstil tijdens het voorlezen, dus dat heb je heel goed gedaan. Volgens mij de jury ook, dus ik ben heel benieuwd hoe de jury hierover dacht. Ja, vroeger was actiegroepers huilen niet wel. Nou, vroeger, zo oud ben ik ook weer niet. Maar was het echt een van mijn favoriete boeken. En ik heb die film ook heel vaak gezien. En de manier waarop je het vertelde, ja, daardoor zag ik het toch wel echt voor me. En ook nog complimenten hoe jij Akkie vertelde. Want Akkie is een best wel koppig karakter. En ja, je moet dat maar kunnen. En ik vond dat je dat heel lekker deed met je stem. En ook goed wisselde tussen vader, moeder en Akkie. Dus dat vond ik heel goed. En daar, ja, ik wil nu die film gewoon weer opnieuw gaan kijken. Ja. Ga ik waarschijnlijk ook doen. Iedereen ook wel weet hoe het afloopt. Nee, nou, nogmaals een heel groot applaus. Mag jij een boekje halen aan je oorkonde? En daarmee zit er een hele spannende taak op voor alle voorleeskandidaten uit groep 7-8.